Hallootjes en welkom terug bij een nieuwe ASMR video. Stiftof dat jij klikt op deze video. Mercietjes. Dat waren dus volop de Tour de France. Dus ja, de eerste 2 weken zijn al voorbij. Ik ga korte, vrij beknopte samenvattingen geven van de eerste weken van de tour. Allee, de eerste ruime weken, dus vrij korte samenvatting. En ik heb ook een soort van triggerwoordenlisten gemaakt met een aantal voor- en achternaam van coureurs die ja, hoe klinkt basic hoop ik als trigger worden. En ik had ook een beetje een over een Netflix-serie die gaat over de Tour de France. En even ter verduidelijking, FYI, ik ken echt te weinig van de koers. Maar het is eigenlijk dat ik een serie gezien heb op Netflix dat ik meer interesse ervan kreeg. En ja, eigenlijk sinds dat de Tour de France nu begonnen is, heb ik eigenlijk iedere etappe al gezien. En ja, dat is like iets dat ik vroeger niet naar keek. Misschien zo ja, een paar etappes of zo, maar nu heb ik ze eigenlijk tot nu toe ze allemaal gezien, basic. Ja, en dat komt eigenlijk doordat ik een Netflix-serie gezien heb. Ik ga misschien eerst beginnen met de Netflix-serie. Dus er is sinds een dikke maand basic Netflix-serie online. En het noemt Tour de France Unchained Basic. En ja, het was begin juni dit jaar uitgekomen, dus ja, een dikke maand geleden. En bezig dan like 8 afleveringen zijn in totaal. Die like ja 45 minuten duren of een uur of zo. Dus nog vrij lange aflevering. En ja, toont eigenlijk een beetje een blik achter de scherm van ja, de Tour de France van vorig jaar. En bij een ander ja, een 7-tal wielerploegers aan bod komt. En ja, het toont ons eigenlijk zo stukjes van dat het team zo in de bus zit. En dat ze toen ja, een beetje babbelen over hun tactiek of ja, hoe dat ze het gaan aanpakken. En ja, ik moet zeggen, voordat ik die serie aanzie, wist ik echt 0,0% van de koers. En ik beide, ik was aan dat ik ja, heel individueel was het zo, ieder op zich. En ja, we proberen als eerste over de eindstrepen te komen. Maar dat is dus totaal niet waar ik bezig. Ja, het zit er echt een heel team achter, strategie. Iedere coureur heeft zijn eigen taken en ja, er is wel goed over nagedacht. Ja, het was echt wel een interessante serie om te zien, maar vooral omdat je like, de coureurs beter leert kennen, of ja, like, een deel van de coureurs. Like, er stond onder andere like, Van Aert die aan bod komt, en Vingegaard en Jacobsen, en Paulus en Van der Poel en zo. Ja, een deel van de coureurs die toen voor de camera zitten en die toen een beetje ja, vertellen over wat ze juist moeten doen, wat dat hun taak is in de ploeg en ja, een beetje vertellen over de Tour de France. En ja, het rare was wel dat er werd like, veel ja, verteld over Pogacar, maar hun team wou like, niet meedoen aan die serie. Dus ja, zijn er toen eigenlijk gewoon over verteld. En ik had toen aan het kijken was naar de aflevering, wees die het zo van ja, oké, tot dan ook bijna aan Pogacar komt die ik op
eigenlijk een beetje verrassingen bezig dat Adam te horen met zijn broer als eerste twee eindigde. En dat is dus een Adam te horen gereden. En dat ze tweelingbroers zijn. Dus ik weet niet, moest je de tour volgen op tv, is de bios op VRT Sportza, ik weet niet, is de, met de analisten José en Renaat. En dat is wel tof om daarin te luisteren, want soms komen ze lekker zo een beetje in de discussie of zo, maar is het ook zo wat spannender. En dat is wel tof om dat te kijken. En het was ook José die zo zei van, allee, maak dan nu mee dat de tweelingbroers te horen rijden naar de finish als eerste. Uiteindelijk een van de twee. Ik er als eerste finish. En dat was dan uiteindelijk Adam Yates. Dus dat was wel verrassend. Dus Adam pakt de eerste hele trui. En zijn ploegmaat Pogacar was toen daar. Er was eigenlijk een aantal valpartijen, waaronder Mas en Carapaz, die toen volnamen, die zwaar te val kwam toen eigenlijk. Toen de tweede etappe was Nielsen Paulus, was een beetje puntjes aan het sprokkelen voor zijn bolletjes trui. En wie had er gewonnen, dat was Lafay. Victor Lafay, zeg juist. Ik weet nu niet of dat zijn voornaam juist is. Maar ik weet dat zijn achternaam Lafay is. Maar het is, als je zo kijkt naar de koers op tv, zijn ze vaak de achternaam mee. Dus ik weet niet of dat nu juist is. Dat nu niet juist is, sorry. Maar het is sowieso Lafay. Dus hij had basically 2 kilometer voor de finish eigenlijk een voorsprong genomen. Maar het probleem was een beetje basic dat ze iets te laat aan gereageerd. Wie reed er achter hem? Dat was Wout van Aert met nog een hele bende achter hem. Maar het probleem was dat iedereen naar elkaar aan het kijken was. Er gebeurde niks, er werd te lange wacht te winnen voor het wat te doen. En toen had Wout van Aert zoiets van kon ik nu spurten. Maar dat was echt vrij teleurgesteld. Wout van Aert, als je hem zag over de finish, was het zo aan toe. Dat was zo echt teleurgesteld en kwaad. Maar bezen dat verzekerd was dat moest hij vroeger aanzetten. Ik die verzekers wel gewonnen. Bezen dan, maar het zag er wel naar uit dat eigenlijk juist nog een klein beetje meer dit nodig. En ik verzekerd toen eerst zin en dat was echt vrij best. Maar uiteindelijk versta je dat ook wel. En nu ook achteraf in de interviews toen echt die dag snel vergeten bezig. En Pogacar was terug daar. Het ding was van die 20 was er een beetje discussie rond Vingegaard. En natuurlijk de volgende dag daarop veel kritiek gekregen over hem. Dat hij niet genoeg zou doen voor Wout van Aert. Maar is dat nu waar? Is dat nu niet waar? Ik kan daarover niet oordelen. Want ik zeg het ik weet er zelf niks van. Uiteindelijk zijn er weten wat ze doen, zijn er weten met wat ze bezig zijn. En, maar dus er was daar een beetje discussie over dat Vingegaard moest Wout van Aert houden en die 20 en dat hij nog niet zoveel had gedaan of zo. En het was vrij rap dat José en Renaat al zo een beetje een discussie erover van waarom doet Vingegaard nu niks? En die moet dat Wout van Aert helpen. En dat was José die dat zei tegen Renaat als ze aan de finish waren. En Renaat zei zo van maar daar denkt Vingegaard nu niet aan. Hij denkt gewoon aan zichzelf nu. Hij denkt aan zijn punten. En José was dan zo van als dat zo zit, is dat geen goede ploegmaat. En hij houdt hem schuil. Het was zo, echt zo, ik weet niet, ze hebben dat waarschijnlijk 4 keer herhaald of zo.
beslissen wat ze doen en er wordt in ieder woordje gezegd wat ze moeten doen. Dus ja, uiteindelijk, ja, het is wat het is en er kan niks meer aan veranderd worden, nee, uiteindelijk, ja. Dus ja, en dan de derde etappe, het Philipsen gewoon. En ja, er was ook een beetje discussie of dat Philipsen Wout van Aert zat hinderden aan de finish. Ik ben, als ik het me goed herinner, was dat de finish een beetje, dat die niet recht was, maar dat een beetje in een bochtje ging. En dat Philipsen, ja, een beetje naar de hekken of week. En Wout van Aert zat al tussen Philipsen en de hekken. En op een bepaald moment moeten stoppen, omdat anders, ja, kust dat wat gebeurde en kust die gevolgen. En ja, Van Aert zei toen in een interview van dat hij zijn momentum had verloren en dat hij echt moest stoppen met trappen, omdat het anders, ja, niet goed zijn kon. En ja, er was dan even zo een beetje spanning dat Philipsen dat dan, ja, aan het wachten was van, ja, ze kunnen nu gewonnen of ja, kreeg ik nu strafpunt of dus dat was even zo wat spannend, maar ja, hij werd er niet voor gestraft en behield zijn winst. En het was wel Van der Poel die wel een strafpunt kreeg en een boete ook, omdat namelijk wel ferm had het wegen of zo, of ja, iemand moest het wegen voor hem. En ja, wat was er toen nog gebeurd? Dat Pogacar had lekker in bezig en Nielsen Paulus was, ja, weer bezig met puntjes aan het sprokkelen. Was een bolletjesstrijd. Ja, en dat was een beetje bezig van de derde dag. En toen de vierde dag had Philipsen weer gewonnen. En de finish was op autocircuit. En die dag was dat lekker zo een vrije, ja, rustige, chille rit. Er werd niet veel gedaan van aanvallen of zo. Het was eigenlijk vrij ja, rustig. En ze zien toen dat de finish ging ja, spannend zijn. Maar het was alsof dat alles op een paar minuten gebeurde. Want de laatste 3 kilometer waren er mega veel valpartijen. En het was niet een nader na ander. Het was eigenlijk echt wel heel chaotisch. En de analisten hadden zoiets van: we kunnen niet volgen, want het is er die achter de ander. En ja, een van de coureurs dat al gevolgd was, ja, Jacobsen, bijna op zijn sjoeren, op zijn armen had gevallen. En ik ook juist kort voor de finish, maar echt juist ervoor was er eigenlijk nog een valpartij. Ja, dus dat was echt wel heel jammer, maar ja, het was alsof dat alles gebeurde op die paar minuten. En ja, dat was wel niet zo tof, ja. En Van der Poel had weer een vrije schone lead-out gedaan voor Philipsen, de weg, de bonen vrijgemaakt voor hem. En ja, toen was er geen discussie van of dat er iemand in de weg zat of niet, want ja, Philipsen had wel echt over de peloton gewonnen. En dan de volgende dag, de vijfde dag, we zijn weer niet vijf. Ja, de vijfde dag had Jai Hindley gewonnen. En ja, ik dat er toch wel, er werd veel gezegd over Vingegaard, dat hem echt wel mega zijn beste gedaan had die dag, want meer dan een minuut gepakt op Pogacar. Ze zeiden toen van oei, is Pogacar is niet fit genoeg misschien, of oei, het is misschien is een goede dag, voelt hem wel goed. Dus het waren zo, ja, ze waren van alles aan het zeggen van oei, ja, wat is er aan de hand met Pogacar? Ja, Pogacar had ons even in een interview gezegd dat hij hem eigenlijk wel goed voelde. Maar oké, niet op en top. Maar de zei dat Vingegaard die dag gewoon echt super goed was. Maar dat was echt, maar echt topklasse. Dat was echt, ja, super goed. Dus alle vrije gewoon voorsprong op Pogacar.
een groot deel van de rit. En toen zei ik van ja, oké, ik heb mijn taak volbracht voor Vingegaard. En dat was echt up. Dat hem echt vast een 200% gegeven. En ja, dan snap je ook echt dat die prijs wint van de strijdlust is. En bijna zijn tweede prijs was toen die had gekregen voor strijdlust. Dus dat was echt een super prestatie van Wout van Aert. En ja, Vingegaard kust Pogacar niet volgen. En, of niet genoeg volgen om zo te zeggen. Het was like basic, was nu ja 25 of 28 seconden kunt pakken op Vingegaard. Dus ja, dat was de Pogacar dat me kent niet. En toen de zevende dag, die won, die hadden over de eindstreep kwam. En het was again Philipsen, die hadden gewonnen. En Peanuts, toen was in een interview dat Pogacar had gezegd van voordat de Tour wist, had gezegd dat Philipsen 4 keer ging winnen. Ja, pezen dat Cavendish was toen twin. En ja, Van der Poel had weer een mega zotte lead-out gedaan voor Philipsen. En toen, ja, de 8e dag was Pedersen die gewonnen had. En Philipsen was twin. En Van Aert was daar in een interview met Van Aert. Ja, als hem de vraag gesteld van, ja, en hoe had het zin van dagen en hoe je win. En Van Aert zei zo al lachend, ja, het is te zien met het team van de koning van de Sint van de Linden. Of ik, maar ja, dat een beetje al lachend is. Dus het was wel eens zo grappig. Het was een beetje typisch zo wouden. En ja, ik wees dat toen Cavendish gevallen had. En ja, het zat er niet goed uit. Snel op zijn schoenen gevallen. En dan was zijn schoenen aan het vastdoen. En ja, je zag hem in die auto zijn. En ja, het was super jammer voor hem want het was eigenlijk zijn laatste tour. En dat was toen dat abrupt aan een einde kwam er dan gevallen had. Dus dat was echt wel super jammer. En ja, zijn aanzicht sprak uit boekdeel en zo van, domme toch hè. Dus ja, dat is echt wel jammer. Maar ja, kijk, niemand is vrij voor valbaar zijn, ja. Dus ja, super jammer. Maar ja. En toen de volgende dag, we zijn nog de 9e dag, het goed gewonnen. En ja, zaterdag naar het stad Jurgensen. Spreek ik het juist uit? Jurgensen, ja. Het is tot basic. Zaterdag naar het dat namelijk ging winnen. En dan was ik echt een lange einde voor. En ja, bijna de meeste dat dag dat namelijk winnen. Maar bijna 450 meter was voor de finish. Passeerde goed en ja, ik wist de voorsprong niet. En ja, dat was echt wel super jammer. En ik denk dat Jurgensen toen ver was dan nog een aantal andere hem voor de stoom. En Renaat was zo een beetje aan het babbelen over Jurgensen. Dat hem blijkbaar hem echt super zijn beste doet voor eigenlijk ja, op en top te zijn, fit te zijn, super dieet te volgen en dan specialisten contacteerde voor eigenlijk winnen echt stiefvoet te zijn. En dan eigenlijk echt mega zijn beste auto om winnen echt in vorm te zijn en om te winnen. En het is zo ja, jammer dat je dan, ja, je hoort dat dan dat hem echt zo mega inzet, maar dat is juist niet winnen. Maar ja, wie weet, komt er nog een kans. Dat was het eigenlijk een beetje van de eerste weken, de eerste ruime weken van de Tour de France. Dat ik ja, daar kort een beetje over wou babbelen. Dus het is nu nog een week, dus ja, er gaan nog spannende dagen vol bezig. Dus ja, ik zit stif.
Yes. Ik was misschien winnen door akkoord gebruiken. Bijna dat misschien nog leuk is. Allee, ja, nog maar laten weten niet. Als je het tof vond of niet. Alright. Want ik heb begin niet. Met Pitcock. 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 De Klerk. De Klerk. De Koning. Quentin. De Koning. Pitcock. Quentin. Carapas. De Koning. Pogacar. Quentin. Pitcock. Pitcock. Quentin. Carapas. Carapas. Pogacar. De Koning. Pogacar. Pitcock. Pitcock. De Koning. De Klerk. De Gas. Carapas. Carapas. De Koning. Quentin. Pitcock. Carapas. De Klerk. De Koning. Pogacar. Pogacar. De Klerk. De Koning. Pitcock. Quentin. De Gas. Carapas. De Gas. Pogacar. Pitcock. Pitcock is trouwens ook wel goed bezig. Quentin. De Koning. De Gas. Pogacar. De Klerk. De Koning. Quentin. Pitcock. Pitcock. De Klerk. De Klerk. De Gas. Quentin. Pogacar. Carapas. De Gas. Pitcock. De Klerk. Pogacar. Quentin. De Gas. De Klerk. Carapas. De Koning. Pogacar. De Koning. De Klerk. De Gas. Pitcock. De Gas. Dit waren de triggerwoordjes die ik eens wou proberen. En ik hoop dat je het leuk vond. Dat je het ontspannend vond.